Hallo, welkom bij Total Care Instituut. Hier bij Total Care Instituut organiseren wij Badjesdag voor onze kleintjes. Dansles voor de schoolgaande kinderen. Gymnastiek voor de peuters. Muziekactiviteiten voor alle kindertjes. Buitenactiviteiten. Uitstapjes. Maandelijkse maandopening met het zingen van het volkslied. Lekkernijen leren maken. Kennismaking met dieren. Leuke en gevarieerde thema's elke maand. Dit doen we allemaal hier bij Total Care Instituut, Granatapelweg 127. Kom maar langs om gauw in te schrijven. Of u kunt ook bellen 788-0022 of 512-3160.